Welkom bij Pinky de Grasparkiet. Ik ga jullie een paar kleine tips geven hoe je je grasparkiet het veilig kan houden met de kerstdagen. Kerst komt er weer aan. Zoals je ziet staat er achter mij een grote kerstboom. Maar het is geen echte. Ik vind het daar niet zo heel erg veilig voor vogeltjes, want als ze aan die naaldjes zitten, misschien worden ze dan wel vergiftigd of... Ja... Dus een plasticje. En de meeste van mijn kerstballen zijn van plastic en niet van glas, aangezien ze zich daar misschien aan kunnen verwonden. Tip 2 zijn kerstversieringen, zoals een kerstroos. Als je een vogel in huis hebt, zou ik dat geen echte in huis halen, want die zijn heel erg giftig, net als een marentak en nog andere kerstplanten, helaas. Dus ga voor namaken, het is even mooi. En zo kan je je vogeltje niet vergiftigen per ongeluk. Tip 3. Ach, je gaat gewoon mee doen of fondue. Zet je vogeltjes eventjes in een andere kamer. Want de pannetjes van gourmet kunnen wel eens van teflon zijn. En die dampen ervan zijn heel erg schadelijk. Kunnen ze van doodgaan. Tip 4. Als je op verlof gaat met deze kerstdagen, laat alsjeblieft je vogeltje niet achter. Of geef geen vogeltje cadeau voor kerst. Een vogel, een kat, een hond, dat is allemaal een heel grote verantwoordelijkheid. En het doet mijn hart zo'n pijn als ik lees dat ze dat eerst als cadeau hebben gekregen voor kerstmis, maar achteraf gaan ze op vakantie. En dan dumpen ze het arme diertje. Dus alsjeblieft, geen diertjes voor kerstmis geven. En als laatste, niet heel onbelangrijk, wil je je grasparkietje of je andere vogels een cadeautje geven? Kies dan een leuk speelgoedje uit. Niet zonder touw, want een grasparkiet die blijft makkelijk met zijn kleine pootjes aan het touw hangen. En als je weg bent, dan hangt het diertje daar hulpeloos en dan kan het zich ferm bezeren. En ook liefst geen spiegeltjes, aangezien ze die eten geven. Ze denken dat het een ander vogeltje is. Ja, let maar niet op Flip, hij is weer al bang van iets. Denk van de kerstboom. Flip is geen kerstboom gewoon. Mijn vriendje. Ik hoop dat jullie deze video interessant vonden. Bedankt voor het kijken. En prettige feestdagen iedereen. Dag!